Ieder kijkt van de Wombat Guru, vandaag is een hele speciale dag, want vandaag gaan wij Assassin's Creed 4 Black Flag spelen. Ik heb hier best wel erg naar uitgekeken, veel meer dan de nieuwe shooters bijvoorbeeld. Want gewoon, hoe Assassin's Creed helemaal in elkaar zat, vond ik al geweldig. En heel veel mensen zeiden dat het een mindere was van de Assassin's Creed serie. Dus dit gaat misschien nog wel een miljoen keer beter worden. Laten we maar gewoon snel beginnen met een nieuwe singleplayer. Nieuw spel starten, en natuurlijk gaan we geen Abstergo heten. Wij heten Wombat. Dat is een veel betere naam. Er komt er zometeen een cutscene. Wij spelen de rol van Edward Kenway. De vader van Hatham Kenway, geloof ik. In de Assassin's Creed 3 hebben gespeeld. En dan komt er nu een cutscene. Dit zijn wij dus, Edward Kenway. En daar staat een assassin. Oké, we kunnen zelfs lopen in dit spel. En ik vind echt de graphics best wel mooi. Ook al is het niet heel veel verbeterd sinds Assassin's Creed 3. Want toen was het gewoon al best mooi. Veel beter dan, in ieder geval van dit soort genre games. Die was het al een stuk beter dan de meeste games. We kunnen kanonnen afvuren. Vuur de kanonnen af door rechte muisknop. Bewegen. Oké. Dus we moeten hem ingedrukt houden en dan kunnen we schieten. En daarmee moeten we dan waarschijnlijk heel wat schepen uit de lucht halen. Oké, dat moet niet zo heel erg moeilijk zijn. Ja, kijk. Die zijn al aardig kapot. Moeten we eventjes wachten. Het is wel moeilijk richten trouwens. Oh, nice. We hebben ons eerste scheepje alweer down. Hoeveel schepen moeten we eigenlijk laten zinken? Allemaal, want het zijn er best wel veel als je op de kaart kijkt. Ik kan niet draaien. Ja. Lukt dat? Nice. Dat was 2. Die hebben we alweer de volgende. En ik vind het echt geweldig hoe hevig het spel meteen al begint. Het dag ging snel, gewoon in één schot. Misschien zijn we wel gewoon echt heel goed in het spel. Oh shit. Op deze kant komt er nog één. Oh, die werd meteen al geraakt door de bliksem. En die is dichtbij. Oeh, dat is een sterk bootje. Kijken of we daar omheen kunnen draaien, zodat we hem nog een keer kunnen raken. Ja, ik ben aan het draaien, maar dat bootje achter ons draait ook. Dus, kom op nou. En ja. Nog één keertje. En dan hebben we ook deze boot, want die begint ook al op ons te schieten. Mooi. En hier nog een kleintje, dat moet niet al te moeilijk zijn. Oh, we zijn al klaar. Kijk, ik vind het gewoon leuk hoe heftig het meteen al begint. Oh shit. Waarom hebben we dan ook zoveel kruiddingen aangehoord? Hebben we al die schepen overwonnen? Gaan we alsnog de... Oh damn. Wie hebben we hier? Holy fuck. Dat zag er best wel nice uit met die explosies. Maar ik hoop dat jullie deze serie leuk gaan vinden. We gaan deze eerste aflevering meteen iets van 30 minuten eraan bezig. Privateering, is het dangerous? Wouldn't pay so nice if it weren't. Why not sail with the King's Navy? Earn a proper wage, sail under gentlemen. Sod the Navy's gentlemen. For every shilling I'd earn, the captain gets 600. That's no way to earn a fortune. We don't need a fortune. It's not about need, Caroline. I want food that don't make me sick. I want walls that hold back the wind. I want a decent life. How long would you be gone with these privateers? A year, I reckon. Two at the most. Dat is veel tijd. All right. No more than two. Promise me. Hoe kwamen we hier dan opeens? Want we werden net met die assassin van de boot afgehaald. Oh damn. We waren bewusteloos onder water. Dat is nooit een goed iets. Check hoe nice dit eruit ziet aan al die schepen. Dan nu eventjes iets over Assassin's Creed. Over wat het idee is van deze game.
Ze hebben namelijk heel veel eilanden waar je ook allemaal gewoon zelf naartoe kan. En er zijn 3 hoofdsteden. Dus dat vind ik wel echt cool. Het is wel een storyline, gewoon door de game heen. Maar je kunt ook zelf heel veel bedenken van wat je wilt doen. En het is niet gewoon, je gaat nu eerst dit doen en dan ga je dat doen. Maar het is, je kunt zelf gewoon een beetje al deze eilanden gaan exploren. We gaan nu naar dit prachtige strand. Ziet er echt heel erg mooi uit. Dan ben je inderdaad wel moe als je zo lang hebt gezwommen en daarvoor hebt gevochten. Wow, wat een witte tanden. En daar hebben wij onze assassin. Was it good for you as well? Havana. I must get to Havana. Dat is een van de steden, Havana. Well, I'll just build us another ship, will I? I can pay you. Isn't that the sound you pirates like best? 100 escudos. Ja hoor. Keep talking. Will you or won't you? Vindt er echt heel mooi uit. You don't have that gold on you now, do you? Oh. Wilde hij hem nou neerschieten en had hij geen kogels? I'm on to you, Snigsby. Oké, we moeten hem dus gaan vinden. Dus gaan we hem lekker volgen over dit prachtige eiland. Come on, mate. We're off door deze mooie start. Jungle. Ik hoop dat alle eilanden zo mooi zijn uitgewerkt. In ieder geval, ik heb gehoord dat er 50 zijn. Ik heb het zelf nog niet heel ver gespeeld. Ook zoals dit soort watervallen. Hoe mooi ziet dat eruit? En al deze nutteloze sprongetjes die je de hele tijd kan maken. Dat vind ik echt zo geweldig aan deze game. Natuurlijk. En natuurlijk deze hoopjes waar je in kan verschuilen. Altijd leuk. Zullen we hier naar boven gaan als dat kan? Natuurlijk kan dat. Dat vind ik zo awesome. Je kunt gewoon bijna het hele terrein kun je gebruiken. Het is niet zo van... Er is één ding hoe je iets kan bereiken. Het moet zeg maar niet gewoon op één manier. Maar je kan gewoon... zelf een beetje gaan exploren. En er zijn meerdere manieren om je doel te bereiken vaak. Moeten we eventjes een stukje opzij, denk ik. Gewoon door al deze balkjes zo netjes zijn geplaatst. Hoeveel tijd gaat erin zitten? Ik weet nog niet precies wat de verhaallijn hiervan is. Ik zie op de kaart wel dat dit zo'n synchronisatiepunt is. Zoals we al wel gewend zijn aan Assassin's Creed... Dat is eigenlijk de bedoeling, hè? Dat we in de Animus onze herinneringen weer synchroniseren. Zodat we weten hoe het allemaal geweest is toen. Toen kwamen we over deze mooie wereld. Wat is dat daarboven? Vind de sluipmoorden. Hebben we iets waar we in kunnen springen? Ja, we hebben hier dit. Oh, nice. Dat heb ik echt zo erg gemist in de tijd nadat ik Assassin's Creed heb gespeeld. Ik heb het natuurlijk na die tijd ook nog wel een beetje gespeeld. Maar gewoon, die epic jumps die je de hele tijd kan maken. Je kunt niet in deze boom klimmen. Wat denk jij? Ja, goed zo. We gaan hier naar boven. Maar wat moeten we dan met die sluipmoorden naar doen? Met die assassin? Dat is toch de vertaling daarvoor. Ik heb eigenlijk geen flauw idee. We zullen hem wel eens moeten zien te vinden. Hij wilde ons vermoorden, dus misschien gaan we wel gewoon paybacken. We kunnen samen op dit. Oh nee, hij wilde samenwerken. Maar als hij er niet voor open staat, wat wil je dan? Eens kijken of we dit punt ook kunnen synchroniseren. Hebben we er al meteen 2. Oké, laten we eens even kijken. En synchroniseren. Hoeveel van die dingen staan er dan wel niet als je telkens naar zo'n kleine afstand alweer dat moet doen? Mooie vogel daar. En waar is hij? Onze sluipmoordenaar. Waar kunnen we heen springen? Gewoon het water? Wel gelukkig. Dus ik dacht even dat we te pletten vielen gewoon op water. Want water is wel echt net zo hard als steen. Oké. Okay. Oh. Hallo. Hij had dus wel kogels. Ik dacht dat hij geen kogels had. Hoop. Oké, okay, het gaat eventjes niet zo goed. Ging opeens van links naar rechts of van onder naar boven.
Nu zitten we weer op het goede spoor. Over deze handig geplaatste boomstammetjes overal. Oh shit, we moeten wel dichterbij zien te komen. Anders dan verlaten wij de Animus, want dan is het ons niet gelukt. Ja, opschieten nu. Er zit 50 meter tussen ongeveer. Dat moeten we toch zeker naar de 20. Oh, we moeten hem doden. Oké, dat wordt dus onze eerste moord. Moet niet al te moeilijk zijn. Oké. En ja, nice. Ook de verschillende manieren waarop je iemand kan killen, dat vind ik ook zo nice. Het is niet gewoon één keer slaan en dood. Er zit wel een hele gevechtlijn in. Een aanvalsvolgorde. En wat had hij bij zich? Een stuk glas? Senor Duncan Walpole. I accept your most generous offer and await your arrival with eagerness. If you truly possess the information we desire, we have the means to reward you handsomely. Fuck doet hij? Als ik kleren stelen. I do not know your face by sight. I believe I can recognize the costume made infamous by your secret order. Therefore, come to Havana in haste. Kijk, dat is een mooi pakje. And trust that you shall be welcomed as a brother. Su más humilde servidor, el gobernador Laureano Torres y Ayala. Zo kennen we de game weer. Mr. Walpole, let's collect your reward. Oh, nice. Zo kunnen we natuurlijk lekker veel geld zien te krijgen door gewoon iemand anders identiteit te stelen. Bereik Havana. We zien hier wel een rode cirkel. Dan is dat waarschijnlijk vijandig gebied. That schooner will do me just fine. Oké, okay, verboden gebied. Maar dat moeten we toch maar even wagen. Want ik zie hier een synchronisatiepunt. Hier op de boom. Ik denk het. Die wil ik toch echt wel heel graag hebben. Verboden gebied. Moeten we daar dan ook echt uit de buurt blijven? Nee toch. We gaan dus naar Havana. Een grote stad waarbij we allerlei dingen kunnen doen. We kunnen daar waarschijnlijk handelen. En we kunnen er allerlei weer verschillende zijmissies doen en alles. Ik ga natuurlijk niet alle zijmissies doen, want dan duurt deze serie jaren. We zien hier ook een schatkistje. Misschien dat we daar iets kunnen vinden. Of zit hij hierboven ergens in de boom? We kunnen even kijken als we hierop kunnen klimmen. Nee, dat kan niet. Waar is het schatkistje dan? Ik zag iets. Ik zag een E of zo. Laten vallen. Oh, dan maak je zo'n super klein jumpje. Geen schatkistje hier. Deze boom dan. Moet je hierin klimmen? Nee. Oké, laat die schatkist dan maar zitten. Dat zien we dan later wel hoe dat moet. Misschien dat we dan toch deze kant op moeten. Als die hier wel een beetje doodlopen tijd. Nee, daar kwamen we vandaan. Dan zullen we toch echt moeten sluipen in het vijandige gebied. En kijken wat ons te wachten staat. We hebben hier eigenlijk alleen maar deze hele grote klif. Met water hier beneden. Oké. Daar kunnen ze je natuurlijk minder goed zien in het water als je een beetje onder water zit. Op de kaart zien we al een heleboel vijanden. Kijk of we... Bevrijd de handelaar. En hoe doen wij dat dan? Oh, hier kunnen we naar beneden springen. Dan ziet niemand ons. In deze handige verenbulten. Volgebied. Dichte begroeiing kun je gebruiken als volgebied. Je kunt ze ongezien verschuilen en verplaatsen. Gebruik ze om doelwit ongezien te naderen. Oké, dat is inderdaad handig. Oké. Oh mooi, we kunnen dus door al deze plantjes heen. Kunnen we dan ook hier zo naast toe trekken? Ja, dat kan. Oké, dat is handig. Maar nu hebben ze ons toch echt wel gezien. Dus kijken of we er meer kunnen killen. Zonder zelf dood te gaan. Hij heeft een geweer. Dan is het altijd het beste om gewoon op hem af te lopen. En dan gaan we al deze motherfuckers eens even doodslaan. Ze verdienen het niet om te leven. Vooral niet omdat ze gewoon met 3 tegen 1 gaan ofzo. Hoe durf je? Dat is gewoon oneervol. Waar zijn onze levens eigenlijk? Vaak hebben we er echt heel veel. En dood. Dus kunnen we ook iemands hoofd eraf slaan? Oh. Dat is geen mooi. Waar is dan onze handelaar?
Hij ligt hier op de grond. By God's grace, sir. You saved me. A profusion of thanks. Geen dank. Is that yours? It is my vessel, yes. But here lies its poor captain. And I have no art for sailing. Maar wij kunnen wel varen. No mind. You don't mean to abscond with my ship, do you? I'm Duncan. What's your name, friend? Steed Bonnet. Well, Mr. Bonnet. Let this stay twixt us. Some awkward handschudding. For his majesty the king, God save him. And I must get to Havana with speed. Oh, that is a relief, sir. Havana is also my destination. Our ways lie together. Natural allies, then. Ah, you put me at ease, sir. To think I took you for a pirate when you first appeared. Did you? Yes. You have an uncommon way of handling yourself. Quick and easy, if I may say. Gave me quite a fright. Oké, hij weet dus niet dat we een piraat zijn, dat is goed. Dankzij ons prachtige pakje. Probeer een goed gesprek in te gaan, maar er gebeurt niks. Ga naar het roer. Oké, gaan we weer een mooi stukje zwemmen door deze prachtige lagoon. Hoe je dat ook noemt. Het ziet er echt mooi uit. Ik wil ook nog wel een keer gewoon zo'n eiland zelf kopen. Oké, hij heeft nog meer mannen op de boot, dat is mooi. Misschien kunnen we ze wel bij ons gaan horen en dat we gewoon sterker zijn. Daar zie ik een trapje, dus dan kunnen we er daar op. Oké, we zijn op de boot. Die gast is niet zo slim om met een dikke jas aan te gaan zwemmen. Hij is wel snel trouwens. En we zijn bij het roer. Gaan we nu ons eerste vrije stukje varen. Net hadden we gewoon alleen maar schieten. Oké, wat gaan we doen? Steve, toch? Het roer overnemen. Welcome aboard, Duncan. Gaan we eens eventjes een klein stukje varen. Check al die kistjes dan om te kijken hoeveel er daar zijn. Let's strike to full, shall we? Schrap zetten, wat is dat? Batten yourself! Oh, oké, cool. Als er dus een aanval aankomt, dan kunnen we dus de andere waarschuwen. Kijk dan gewoon hoe mooi dit vaart. Ik hoop wel dat we de goede kant op gaan. The raw stink of zeiden, kunnen we ook sneller? Ik hoop het. That's a top way of seeing it, mate. We gaan hier langs op de kaart zien we mooi hoe de waterwegen gaan. Moeten we niet zien te botsen tegen al deze... scherven in de zee. Het wordt best smal hier. Het gaat dan best lastig worden, denk ik. Maar we zullen er gewoon doorheen moeten gaan. Omdat we geen andere keuze hebben. Oké, volgens mij kunnen we hier. S. Moet hier natuurlijk wel een beetje sloom gaan. Jammer dat we niet gewoon zo'n hele awesome boot hebben waarmee we gewoon dwars over land kunnen gaan. Zo'n amfibievoertuig. Vaderbar, dit mogen ze wel een keer anders indelen, man. Al deze kleine eilandjes hier van zand. Zijn stranden. Ziet er wel echt heel mooi uit. Niet gewoon qua graphics, maar gewoon het idee dat zulke eilanden gewoon bestaan. Met al die prachtige inheemse vogeltjes. Varen de bite. Oh, we hoeven nog maar 400 meter. Gaat best snel. Dankzij deze prachtige boot. Het lijkt misschien niet al te snel te gaan, maar het gaat wel degelijk snel. Botsen bijna tegen deze rots aan. Gaat ook maar net goed. En dan gaan we daarin. En nu kunnen we wel weer snel. Wow, dat is nice. Dat vind ik ook zo awesome in Structured Games. Niet gewoon de standaard storyline. Maar dan ook Structured gewoon dingen die er helemaal niks mee te maken hebben. Maar gewoon wat gewoon leuk is om te zien. Zoals zo'n mega walvis die opeens de zee uitkomt. En dat je die dan ook kan inzoomen erop. Dank u wel. Ik deed een decent trick op de helm some time ago. 2 jaar voor de mast als privateer. Dash my buttons. Your life seems a grand one, if I may say. So full of adventure. How marvelous. I've seen my share of strangeness, I. Oké. Okay. Dat was een korte cutscene. Op de boot weer. Prachtig uitzicht. En toen kwamen we in de Animus. Of nou ja, daar waren we net in, maar bij de normale wereld. Helden worden niet geboren. Oh nice, we hebben plus 10 Uplay use. Hoe die dingen ook heten. Hallo.
Your numbers look good. Now let's make sure we can break your brain, all right? Okay, dat was echt... Wat? I need you to move your head and look at these lights, just here. Okay, dat moet niet al te moeilijk zijn. Oeh. Ja. That's it. Down. So far, hier. So good. Let's get you up. Oké, okay, dat was niet echt een goede test of zo, om te kijken of iemands hersenen het nog doet. Welcome to the Sample 17 project. Before you get started, you're gonna need this. There you go. Het werkt wel een beetje anders dan in Assassin's Creed. Hello, bonjour. Abstergo Entertainment. All right, let's take a walk. Your file says you've done some memory research before, but not to this extent, which is surprising. You're very good. The data strings are very stable. Is het nou een broek of een rok? Ik kan het niet herkennen. Het is vast een rok. Impressive, right? This building is barely 6 months old, but Abstergo Entertainment has been a studio for a few years, since 2010. Nice. Ziet er best wel nice uit, ja, met al die doeken die daar zo hangen met Entertainment, Abstergo. Oh, we kunnen hier zelfs koffie halen. Hallo, ik heb al een beetje dorst. Mag dat? Hallo, waar ben je? Ben ik je nu alweer kwijt? Kom op nou. Maybe you saw Liberation? That was our first title powered by Animus Tech. That was just the tip of the iceberg. Soon, we'll be unveiling commercial Animus servers for the whole world to enjoy. They'll offer passive experiences, of course. Edited versions of real history. But only the exciting parts. And we think we found the perfect subject for our first full-length virtual feature. Caribbean Pirates. So that's your gig. Okay, nou, dat heb ik net al heel goed gedaan, vind ik. Ik ben best wel trots op mezelf hoe ik die herinnering heb teruggespeeld. Well, thank you, Nancy. Bonne journée. Hallo? C'est bon, c'était prêt. Magnifique, merci. Dat kon ik gewoon verstaan, hè, die twee zinnetjes. This is for you. Niet omdat ik de ondertiteling zag. Of our trade, your communicator. Oké. Okay. Power it up and give it a look. It's pretty slick. Oké, okay, hoe zet ik hem aan? Ziet er best wel nice uit, denk ik. Ik denk dat je daarmee de hele tijd kan regelen waar je heen wil. Security seems a little light around here. That's because your communicator is your key to getting around. Oké. Okay. Oh, er zit dus alleen maar het publieke gedeelte. Hieronder zitten de echte heftige dingen. Zoals dit hier. Mega awesome licht. Lift. Gaat hij nou open omdat wij zo'n communicator hebben? Oh ja. Hey. See that flashing wireless signal? It means you're hooked up to the elevator. I'll let you do the honors. We're headed up to the Sample 17 studio. Second floor. Oké, okay, nice. Het is ook nog Monster 17. 17 is gewoon echt het beste getal ooit. We gaan omhoog. Oké. Okay. Dat had ik niet zien aankomen. Mooi lichtje daar. You ready? Let's ik go. Wel. Abstergo Entertainment. Dus hier kunnen alleen de mensen met zo'n communicator komen, denk ik. Ah, there's the boss, Olivier Garneau, our CCO. I'll introduce you. Bonjour. Salut, Mélanie. Ça va bien? Well, thanks. Have you met our new hire? Just started today. I haven't. Bonjour. What project? Sample 17, the Kenway line. Okay. Adam, Connor... Yeah. Edward, the Edward. Pirate. Ah, arr, arr, maybe. Spelen dus dit keer Edward Kenway. Inderdaad, de piraat. Just let me get this one settled and I'll okay. See you in wat gaan jullie dan bespreken? Nice to meet you. Privézaken? So, this is the Sample 17 floor. We're diving into the memories of one very generous donor. Desmond Miles. We're pulling all the best stuff from his DNA. And hopefully one day, we can forge some fantastic experiences from what we find in there. Wat is deze gast aan het doen? This pair of legs is John, one of the wizards in IT. He's just fixing something for you. Not fixing, calibrating. Dat is hetzelfde. Calibrating, right. So here we are. Your very own Animus works. Nou, het ziet er wel gezellig uit. Lekker knus. This is all yours. Kijk hier mooie piraten. And find us some good footage. Het knippert. Kunnen we dat verzamelen? If you need any hints or tips, the Animus is loaded with tutorial programs, so you'll have no problems. And I'll check in on you later. Er is zo'n QR-code hier. Oké, we hebben ons eigen plekje in de Animus. Ga terug naar je Animus. Maar dat wil ik nog niet. Ik wil eerst kijken wat dit is. Kunnen we dat oppakken of zo? Nee? We hebben hier onze QR-code.
Oh, A. Oh, that's cool. Plaknotitie. Aangezien het leven zowel heilig als profaan is, kostbaar en waardeloos, vluchtig en eeuwig, geven wij ons over. Aangezien het leven net zo eenvoudig kan worden gecreëerd uit een oersoep als uit een petrischaaltje, geven wij ons over. Aangezien zij die voor ons kwamen ons doordrenkten met leven en dit zullen verwijderen als we hun oorspronkelijke plan tegenwerken of weerstaan, geven wij ons over. Oké, dat vind ik echt heel leuk gedaan. Met al die... met stukjes soort kleine dingetjes. Van die QR-codes die je dan gewoon over kan vinden. Oké, dat zijn dus allemaal dingen die je kan verzamelen. Kunnen we niet interacten met dit dingetje? Ik vind het ook zo vet dat je gewoon overal een beetje kan lopen. Je hoeft niet per se hier zo in te blijven. Wat je heel vaak bij games ziet. Dat je dan... Dat ze dan zeggen van je moet dit doen. En dan moet je dat ook echt doen. Hier kun je zelf bepalen wanneer je dat dan wil doen. Welcome to Animus Omega. Abstergo Entertainment's proprietary ancestral memory research tool. Okay. If you have any questions, comments, or concerns about how to operate your Animus console, please contact your project supervisor, Melanie LeMay. Die hadden we net ontmoet, hè? You have been registered as part of the Sample 17 project. Your primary research target is Edward James. Die robotstem is best wel baas. Ze klinkt helemaal niet zo heel robotachtig meer. Swansea, Wales. Calibrations complete. All signs normal. All systems optimal. Extra neurotransmitters activated. Oké, dat klinkt goed, denk ik. Extra neutrale. Zullen zien waar we uitkomen. In onze eerste stad. Kijk, dat is handig, hè. Eigenlijk moet alles moet nog laden. En dat doen ze gewoon tijdens... En dat verwerken ze gewoon in de storyline. Door het gewoon erbij te laten horen, het laden. Zoals je net zag. Eerst de outlines en daarna pas het invullen. Assassin's Creed 4. Black Flag. Voor natuurlijk. Black Flag. Daar hebben we ons bootje waarmee we net hier naartoe zijn gevaren. Hassan, toch? Hoe heet? Havana. Dat lijkt er niet zo. It was a truly awful pleasure. Het ziet er inderdaad wel gezellig uit. Ik wou ook nog wel een keer naar gewoon zo'n zonsoort stad. Niet allemaal van die wolkenkrabbers, maar gewoon zo'n gezellige stad. Qua gebouwen vind ik die gebouwen van vroeger gewoon allemaal knus en zo veel mooier. Wat gaan we hier doen op Havana? Hebben we ook nog een echte hoofdmissie die we hier moeten voltooien? Ik weet dat ik nog niet aan de 30 minuten zit, maar ik denk dat het een mooi moment is om hier te gaan afbreken. Nou, graag. Kunnen we hier stoppen? Ja, de volgende keer gaan we daarmee verder. Gewoon het menu allemaal. Het ziet er gewoon te geweldig uit. Ik wil jullie echt heel erg bedanken voor het kijken. Ik ben heel blij dat ik deze serie op dit kanaal kan doen. En ik hoop dat jullie dit ook net zo leuk vinden als ik. Omdat dus de PlayStation 3 editie en zo allemaal veel eerder uit waren, loop ik wel een beetje achter. Ik hoop dat jullie toch nog voor mijn kanaal kiezen om deze serie te gaan kijken. Of dat je er gewoon meerdere volgt af en toe. Dus bedankt voor het kijken. Laat een like achter op deze video. Voeg ons toe je favorieten. Abonneer op dit kanaal. En tot de volgende keer. Met alweer een nieuwe Assassin's Creed 4 Black Flag gameplay walkthrough playthrough ding. Bedankt voor het kijken. Bye bye.